Wist jij dat je deze Japanse yakitori spiesjes heel makkelijk thuis kunt maken? Meng voor de marinade sojasaus samen met wat ketchup, wat sushi rijstazijn, verse knoflook en gember. Doe daar bastardsuiker bij en roer alles goed door elkaar. Snijd de kipfilet in grove stukken van ongeveer 2 à 3 centimeter. Maak je werkplek schoon en voeg de kip aan de marinade toe. Zorg ervoor dat elk stukje goed is bedekt en laat hem minimaal 30 minuutjes marineren. Voor de yakitori spiesjes gebruiken we deze houten stokjes en even een tip tussendoor. Laat de stokjes vooraf goed weken zodat ze niet verbranden. Rijg de gemarineerde kip aan de spiesjes en dan kunnen ze de grill op. Grill de spiesjes op hoog vuur en draai ze om als ze een mooi bruin randje hebben. Bij een kerntemperatuur rond de 75 graden zijn ze gaar. Top de spiesjes af met wat bosui en sesamzaadjes en geniet van dit heerlijke Japanse gerecht.